Een hele goede middag hier. Op deze beroemdruchtige bruidshow hier in Voswerd. We zijn er al weken mee bezig om de bruiden voor elkaar te krijgen en de jurken te verzamelen. Iedereen heeft meegewerkt, personeel, bewoners en alle mooie verhalen die zijn weer boven gekomen. We beginnen zo meteen met een jurk uit 1966. Waar kwam dit idee bij? Ja, om de herinneringen van vroeger, hè, van de bewoners. Iedereen heeft wel een verhaal bij trouwen en bij trouwjurken. Tenminste, we merken hè, dat het onderwerp wel speelt bij de ouderen. Dus toen dachten we, laten we dat hier eens even gaan showen. Maar dan met name met personeel en met vrijwilligers en met trouwjurken van bewoners. Ja, Alzana, deze jurk is van Ietsje glazen van Hendrik Stielstra. En Ietsje was 29 jaar en Hendrik was 32 jaar. De jurk is gekocht bij P.S. Bakker in Leeuwarden. En ze zijn 48 jaar getrouwd geweest. Come away with me in the night. Nou, daar dient zich de volgende mooie dame alweer aan. Dat is van Anneke Wiersma en Marten Fokkema, een jurk. 1971 komt deze jurk. Is for the only one I see. Klopt het dat jouw jurk er niet eens bij ziet? Ja, dat klopt. Die is zo terug Chickie, ja. Ja. En hoe wie dat om te zien? Ja, heel mooi, hè. Ja, en we zijn eerst together, ik nog even op een foto komen. Ja. Ja, dat is heel mooi. Dan komen al die herinneringen bij boven, hè. Ja. Want we moesten jou ontdenken, doet jou je jurk weer omzeggen. Ja, dat een hele mooie dag weer. De mooiste dag van mijn leven. Ja. Ga je direct nog ontwiefelen om zelf de catwalk op te gaan? Nee, dat had ze me wel vregen. Maar misschien paste die jurk me ook niet meer, weet ik niet. Maar ik zei nee, daar trap ik niet in. Want ik wil ervan genieten. Waarom hast mij die? Nou, omdat ik geweldig vond om allereerste jurk nog een keer rond te doen. Ja, dat was mijn grootste doel. En om het zien te laten, om de bewoners, dat is gewoon heel erg leuk om te zien hoe mooi die ervan genieten. Omdat ik hier in Voswerd woon en zij die vrijwilligster. En toen kwam het, zij zou eerst dan net meedoen, maar dat ik zei, ik doe al mee. Dan doe ik het ook, zit me niet. Dat klopt het, ja. Ja, wat ze hier voor zelfs modellen nodig. Ja, ja. Oh, wat dacht je? Prachtig model, ja. toch? Ja. En dan moet je dus zelf ook een jurk om. Ja, dat was de deal. Dat was de deal. Martine die zou het aan elkaar praten Als Erika in de jurk als ik in de jurk ging. En ik heb zelf mijn eigen jurk ook, maar die paste ik niet meer. Dus ik heb nou een van een collega aan.